Hallo, dag Max. Hey, dag Rachel. Ik kom jou feliciteren, want jullie zijn genomineerd voor de Visit Limburg Awards in het kader van gastvrijheid. Top, en je hebt een taartje bij. Uiteraard Limburgse fly. Heerlijk. Kom Julien. Joep. Max, vertel eens, wat doen jullie juist bij Café Coureur? We zijn geen café, we zijn geen hotel. De mensen komen hier naartoe om Café Coureur ten volle te beleven. En wij proberen in zoveel mogelijk faciliteiten te servicen. Uiteraard een restaurant en de bar. Maar we hebben ook een bike repair shop voor mensen die eventueel een probleem hebben met hun fiets. Wij zijn ook zeer flexibel in in- en uitchecken. Hier kun je ofwel vroeg ofwel laat uitchecken als de kamers leeg zijn. En op het moment dat dat niet het geval is, dan hebben we zelfs Parijs-Roubaix douches gebouwd met lockers. Waarom moeten de mensen op jullie stemmen? Dat is heel simpel. We zijn een unieke omgeving en we steken er ons hart en ziel in. En that's it.